alles ziet er nog schemerachtig uit met nevel boven het water. Het is nog heel vroeg. Iedereen slaapt, behalve Harm. Hij kan niet uitslapen. En Gerda is ook al op. Zij is vandaag 8 jaar geworden. Ben je soms jarig? Ja, ik heb deze fiets voor mijn verjaardag gekregen. Ik ga hem stiekem proberen. Nou, gefeliciteerd. Dag. Dankjewel. Dag. Zo, jij bent vroeg op. Ja, ik verveel me zo. Iedereen slaapt zo lang. Wij niet. Zo vroegen ze alles buiten nog extra mooi, vind je niet? Alles ziet er nog zo dun uit. Zullen we er een tekening van maken? Je verveelt je toch, zei je? Best, maar hoe moet ik dat tekenen? Nou, zoals je zei, dun. Probeer maar. Wat wordt dat? Dat is de kant. Daar komt straks gras. Waarom straks? Waarom niet gewoon nu? Loop in. Is dat nou? Oh, ik zie het al. Het is kriebelgras. Het kietelt aan mijn voeten. Maken we nu? Trappetje? Je hebt niet alle treetjes. Moet ik zo'n ontzettende sprong maken? Het is een weggetje. Een trap of een weggetje? Maar waar gaan we naartoe? Het is een berg. Nee. Het zijn toch geen golfjes, hè? Het is toch niet zo dat ik nu op het water sta, hè? Dat ik... Zo, dat was even een lekkere frisse duik zo vroeg in de ochtend. Moet je kijken. Ik zit helemaal onder. Ik heb overal kriebels. Ja, zeg. Nog meer water? Heb ik nog niet genoeg gehad? Nog meer water, ja. Kun je nou even wat anders tekenen? Zoals? Wat hoort er nog meer bij water? Dus denk, je hebt vast wel iets gezien onderweg. Eens kijken wat dit gaat worden. Ja, zo'n paaltje wat vlak boven het water uitkomt waar je... Nee. Nee, het is geen paard, het is een beest. Het is of een onderzeeboot. Nee, het is een walvis. Ja, het is een... Nee, het is geen walvis, het is helemaal geen beest, het is... Ik denk dat ik het weet. Ik denk dat ik het weet. Je hebt een boot voor me getekend. Hij kon er niet helemaal op. Ach, dat geeft niks. De rest van de boot is er wel, hoor. Je ziet hem alleen niet. Ah, eens kijken. Ja, ik denk dat ik weet wat het is. Je gaat nu de overkant van het water tekenen. Maar alles is nog heel dun getekend. Net als je... Alsof je door de dauw heen, boven het water heen kijkt. Nou, komt er een klein paaltje of een hekje. Oh nee, een kriebelboompje. Ja, en de takken. De takken die groeien alle kanten op en zijn gemaakt van hele dunne streepjes. En de blaadjes, dat zijn ook hele kleine kriebeltjes en hele kleine puntjes. Een echt kriebelboompje.
Nu zie ik in de kriebeltjes gras en stenen of tegels op de weg. En wat zal dat worden? Een huisje zonder lijntjes eromheen? Met stenen en dakpannen die tegen elkaar aan worden getekend. Kijk, een stok. Een echte stok. Maar met een echte stok kunnen we gaan varen. Kijk maar. Joep. Ja, zie je dat de boot er helemaal is? Hé, hey, weet je wat? Waarom ga je niet mee? Gewoon een stukje meevaren. Dan gaan we gewoon kijken of er verderop nog meer te zien valt. Kom op, joh. Ja, daar is die. Oeh, de grote dikke kerel. Oh, de grote dikke kerel. Nou, ga lekker zitten. Ga je goed vast, hè? Hop. Daar gaan we. Gaan we gewoon kijken waar de boot ons heen brengt. Wie weet komen we wel in een heel vreemd land. Kijk goed om je heen, hè. Mooi, hè. Kijk, daar ligt een ander bootje. Mooi, hè. Het is nog heel rustig. Hé, hey, zie je wat ik zie? Nee. Nou, alles wordt duidelijker. Zie je dat? Het lijkt wel of de krasjes dichter bij elkaar zijn gemaakt. Zie je, het water is ook helderder. En de bomen zijn duidelijker. Net of er minder dauw is en minder mist. En minder nevel. Kijk, daar, riet langs de kant. Mooi gezicht. Grote stenen, zeg. Ja, die zie je wel meer bij de waterkant. Als je zo water tekent met krasjes die heen en weer gaan, gaat het water bewegen. Kijk eens. Hier is het mooie. Hier is het helemaal schemerachtig. Zie je dat? Ja. Maar dat komt omdat we onder de bomen doorvaren. Kijk, en de bomen die zie je weer op het water. Als vage vlekjes liggen ze te schemeren. Zie je? Ja. Lekker rustig, hè? In ons bootje. Ja. Huh? Wat krijgen we nou? Hey, hallo! Waar ben ik? Bij het water, al in de bomen. Ja, sst, de bomen van Mondriaan. Mondriaan? Wie is dat? Dat is een schilder. Een hele beroemde schilder. Nooit van gehoord. Daar ben ik goed verdwaald. Ja, ja, zeg dat wel. Zeg, dat kunnen we zien. En we horen het ook. Wat een herrie. En die felle kleuren, zeg. Het doet gewoon pijn aan mijn ogen. Straks verknoei je de boel nog hier met die felle kleuren van je. Ja, zo zie je tenminste een beetje schemerachtig uit. Nou, dan ga ik maar weer. Ja, en maak je niet van die krassen, van die dikke krassen. Hey, tekenmannetje. Ik ga ook maar eens een keer terug naar mijn tekening. Ik weet nou genoeg om weer verder te tekenen. Goed. Sst, even rustig. Gaan we heel rustig naar de kant. Zo, hou je vast. Boek. Zo. Daar gaat hij. Hoepla. Voorzichtig, hè? Ja. Tot straks. Tot straks. Nou, ga ik een beetje in mijn eentje dobberen. Nou, pak eentje.
ik aan de overkant. Over de brug. Je moet eerst rechtsaf. Rechts? Daarheen? Maar dat gaat toch omhoog? Jij begrijpt er ook niks van. Wacht, ik help je. En nu recht door. Is dat een brug? Hij is niet sterk genoeg. Ik ben te zwaar. Kijk, zo pas ik beter in je tekening. Zo moet het lukken. Bedankt. Is het hier geworden. Ja, ik kan de overkant ook al heel duidelijk zien. En dat, oh, mooi zeg. Het is ook allemaal veel lichter geworden. Nou, je hebt ook overal wat getekend. Ja, behalve in de lucht misschien. Oh, leuk. Leuk. Een bocht in de rivier. Kan ik eindelijk wat anders dan alleen maar rechtuit varen. Oh. Buk op! Yep. Yep. Dat ging maar net goed. Hallo jongens, ik kom ook tekenen. Mag ik ook een pen? Nee. Mag ik dan jouw pen? Nee, ik ben nog bezig. Je vraagt me alleen voor je verjaardag. Nou zeg, jij bent ook aardig. Waar moet ik dan mee tekenen? Nou, hier liggen nog krijtjes. Je moet wel aan rode dunnetjes beginnen. Wie zegt dat? Teekmannetje en ik. Hé. Hey. Waar ben ik nou terechtgekomen? Dat is geen zon, dat is een ballon. Een echte zon. Ja, dat bedoel ik. Met vuurwerk. Allerlei kleuren. Geel, oranje, rood. Net als een zon die opkomt. Kleuren in de lucht en... Kijk. Ook in het water schijnen kleuren. En moet je zien, mijn bootje. Wij zijn nu ook gekleurd. Ja... Dat is nog een kleurvlekje van de zon. Ja, nu de zon zo fel schijnt, ga je alles duidelijker zien. Ja, kijk. Zijn dat geen bomen? Bruine stammen en groene bladeren. Nou, waar heb ik dat eerder gezien? Dat wordt een reus van een boom, zeg. Ja, met rood en met groen. Oh, nou snap ik waarom die zo groot is. Omdat die vlak bij jou staat. Helemaal vooraan. Oh, kijk. Ja, kijk ik vader achter.
wat een kleuren. Wat een kleuren. Het lijkt wel feest in de wereld. Ja, ja. Gerda is vandaag jarig. Oh, daarom. Hey. Nou, dit zie, krijg ik een ideetje. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep-de-piep, hoera, hiep-de-piep. Hoera! Zij leven hoog, zij leven hoog. Bedankt. Dit is de tekening van Harm en de kriebelkade. Met krasjes en kriebeltjes van de pen heeft hij getekend de bomen, het water, het gras. Soms heel dun, soms dikker. Door al die verschillende kriebeltjes ziet de tekening er heel anders uit. Gerda tekent heel anders. De zon scheen met allerlei kleuren op de dingen. En daarom kregen de lucht en de bomen en het water ook allerlei kleuren. Ja, zo is de wereld er feestelijk uit gaan zien.